Then the fishing boats sail home again. Though the wages are low, still they come and they go. I wonder for how many years. This is my hometown, the place I was born. I would fight for it all of my heart. It would be such a shame if it stopped being the same. Bonjour, monsieur l'empereur, comment allez-vous? C'est bien. Ja, die man zingt toch altijd in Frans? Ik denk, ga nou maar eens in Frans met hem praten. Ja. Maar dat lukt wel, hè? Dat gaat aardig, ja. Hey, dit programma, ik wil jullie allebei even vragen. Dit programma gaat over lezen. Nou weet ik dat jullie heel druk zijn en nauwelijks tijd hebt om thuis te zijn. Maar lees je toch nog wel? Nou, heel weinig, ja. Komt dat omdat je geen tijd hebt of hou je niet zo van lezen? Nee, ik ben niet zo'n lezer, nee. Nee? Nee. Kun je het laatste boek herinneren wat je gelezen hebt? Ja, zoals Suske en Wiske. Oh, maar die lezen wij ook nog iedere dag. Dat kan heel goed. En jij, lees jij wel? Ook niet veel. En, als ik dan wat lees, dan lees ik graag iets van Godfried Bomans of zo. Vind ik wel leuk. Ja. Nou, die heeft een heleboel geschreven. Ja. Wat me bij jullie zo opvalt, in de goede zin heet dat dan, dat jullie hebben zo'n succesje met echt Nederlands populairste groep en al jaren, dat weten we. Dat jullie heel tevreden zijn met Nederland. Hè? Je hoort van jullie nooit geluiden van, we hebben nou een te gekke plaat gemaakt, wat iedereen dan altijd zegt, en die gaat naar dat land, en die meneer uit Frankrijk is er al zo blij mee. Als het gebeurt is het leuk, maar jullie werken voor hier, geloof ik. Hè? In tegenstelling tot vele anderen. Ja, wij hebben hier erg veel succes, dus dat ik weet niet. Gewoon lekker tevreden. Ja, nou, dat is toch prima. Jij ook? Ja, ik ben heel tevreden. Heb je natuurlijk wel jaren Frans gestudeerd, en dan kan je het niet in Frankrijk kwijt. Dat is jammer. Nou, dat is dan... Dat is dan jammer, maar we hebben het zo ontzettend druk in Nederland. En het gaat fantastisch. Als het buitenland erbij komt, vinden we dat ook leuk. Ja, nou, ze moeten eerst op ons wachten, hè? Tot wij op ze uitgeluisterd zijn en dat raken wij nooit.
Luister goed, Oldenzaal, vertel mij eens, hoe heet die hele grote vorige hit van BZN, die hij zo prachtig in het Frans zong? Zeg het nog eens wat harder. Geen ruzie maken, of het moet in het Frans. Nou wil ik weten, hoe, wat zeg je? Just an illusion, nee, en ik help je nog eens zeggen in het Frans. Ja, maar jullie vragen ik het helemaal niet. Hoe heet hij dan? De Legionair. Daar krijg je lekker geen punten voor. Daar krijg je geen punten voor, want ik vroeg het hun. Maar waar je wel punten voor krijgt, is als je me kunt vertellen met hoeveel kanonschoten, want daar gaat dat lied over, over een legionair. Le Legionair begint. Je hoort er een paar en dan gaan ze zingen. Ja, ja. Zeven. Hoeveel zijn het er? Zeven. Zeven? Heb jij de langspel laten vallen of zo? Je vindt het zo mooi, je draait het gewoon twee keer en nog één zeker. Drie, dat is het. Twee punten. En allemaal controleren, want ze gaan hem zingen met de kanonschoot. Cette petite histoire est vraie. Elle s'est passée il y a des années, non loin d'ici. Je la raconte parce que je me souviens de jeune homme nommé François, qui eut affaire à une guerre où l'on avait beaucoup de combativité et de gros chagrins. Des milieux d'hommes prenaient part au combat et étaient perdus. Mais où il y a de la vie, il y a de l'espoir. François travaillait pour la résistance, mais on doutait de ses bonnes intentions. Il fut accusé de trahison. C'est dégoûtant, hein? Et après un interrogatoire, il fut mis en prison. Mais vous pouvez avoir confiance. Il échappe à la surveillance. Et il a eu la chance. Celle que la vie d'un légionnaire donner ses forces dans ce vaste désert. C'était un défi, une autre chance, et il fait preuve de sa vaillance. Ton héros à toi, mon amour à moi, la menace de guerre, j'en ai plein le dos. Me porte en l'air, tu es mon appui, assez chagrin pour aujourd'hui. Ton héros à toi, qu'est-ce qu'il y a de plus? Mon amour à moi, c'est comme l'amour de sa propre famille, que cela ne vous embrasse pas. Loin de moi, c'est triste de penser. La vie d'un légionnaire qui donnait ses forces dans ce vaste désert. Mais cette guerre est finie.